Met genoeg ketchup smaakt alles hetzelfde. Bon appetit! What up, ik ben Ender en ik ben heel nieuwsgierig, maar ook eigenwijs, dus ik wil alles zelf uitzoeken. Deze week ga ik uitzoeken of het veilig is om een hele week niks anders te eten dan bananen. €70. Net €70 aan bananen uitgegeven. Dat is ongelooflijk zwaar ook gewoon. Ik ga echt mijn fitnessabonnement nu moeten opzeggen. Dat snijdt zo in je vingers, hè. Als je straks een banaan moet hebben, laat maar weten, hè. Dat is betaling. Een gemiddeld banaan weegt zo'n 150 gram. Dat is goed voor 170 kilocalorieën en zo'n 37 gram koolhydraten. En daar ga ik er dus een hele week veel van eten. Oké, ik was net heel enthousiast over het eten van al die bananen, maar ik weet niet eens of dat veilig is om een week niks anders te eten. Dus ik ga eerst een onderzoek doen op YouTube. Bananas are one of the most radioactive foods we eat. Radioactief? High potassium in your blood can cause everything from nausea and vomiting to cardiac standstill. Kotsen en hartaanvallen. Is het goed dat ik onderzoek heb gedaan? Want ik ben nu alleen maar banger geworden eigenlijk. Let's get it, I guess. Ik ga het toch nog doen. In elke maaltijd dat ik eet, moet banaan verwerkt zijn. Very nice. Bananenpannenkoeken. Banaantjes gesneden. Superbon. Mijn papa heeft mij net een berichtje gestuurd dat hij max 4 bananen per dag zou eten. Dit is nummer 8. Ik heb echt geen zin meer. Ja, een pizza alsjeblieft. Gewoon iets dat niet naar banaan smaakt. Ik heb ook gewoon niks meer op kot om dat mee te mengen. Het enige wat ik in mijn koelkast heb staan is ketchup. Met genoeg ketchup smaakt alles hetzelfde. Bon appetit. Dat was ketchup. Of het veilig is om een week lang bananen te eten? Goh, mijn maag doet pijn en ik kan geen banaan meer zien. Ik denk wel dat het veiliger is om wat variatie in je eten te brengen, dus ik ga naar de frituur.